mich metnomen streek. Voor wie niet weet hoe dat ligt. Ergens in het uiterste zuiden van het land, adel van het Limburgse land. Staat met een eeuwige zee, door de Romeinen gestierd en door de Fransen beïnvloed als mij. Kom er dan gewoon voor de Heer. Kom met mich metnomen streek, staat mir de uitgezien. Ganse Oost-Rotte, mijn jong nog vanaf, altijd een beetje. Daar is op dit moment het kazerneterrein. Dat wordt verworven door de universiteit en ze gaan daar dus universiteit doen. En aan die kant, daar ligt het oude gebouw van de Jezuïeten. En hier gaat men dus een hele snelle verbinding maken door de muur. Ze kunnen er niet over uit. De mensen van de stichting Maastricht Vestingstad zijn verbijsterd over de plannen van de gemeente. Dus het is niet zo'n muurtje als een tuinmuur bij jullie thuis, maar als een 6 meter brede muur uit 1400. Waar ben je mee bezig? Zo moet het er ongeveer uit gaan zien als de plannen doorgaan. De bezoekers van het Stadspark in Maastricht zijn niet enthousiast. Dus ik vind, eigenlijk moet dat blijven staan zo. Dan moet het gewoon zo laten zoals het is. Ja. Er zijn dingen die zijn belangrijker in de stad, maar hij hoeft er echt niks mee te doen. Gewoon zo laten zoals het is. Ik sta hier op een bruggetje dat reeds verbinding doet met de binnenstad. En daarachter, nog geen 200 meter verderop, wil men gewoon een nieuw bruggetje gaan slaan. En daarbij een gat in de muur. Onbespreekbaar. Nou, ik vind het heel goed dat mensen laten horen hoe ze erover denken. Dat geeft alleen maar de betrokkenheid weer bij de cultuurhistorie van deze stad. Daarom zijn we zo trots met z'n allen op deze historische stad. Dus ik vind het juist heel goed dat mensen hun stem laten horen. Zowel voor als tegenstanders. De komende maanden worden de plannen verder uitgewerkt. In juni moet er een definitief voorstel liggen dat aan de gemeenteraad wordt voorgelegd. Kijk, hier staan we nou op die muur. Dus als je hier een gat in maakt, dan moet je ergens een soort tunnel maken. En hier beneden gaat dat dus gebeuren, als de gemeente haar zin krijgt. Ja, dat gaat niet gebeuren. Nee, dus, U gaat ervoor liggen? Ik ga er desnoods voor liggen met mijn hond. Kom met mich metnomen streek, staat mir de uitgezien. Ganse Oost-Rotte, mijn jong nog vanaf, altijd een beetje apart. Staat aan de kop.